Nou, hallo, geef even een foto boven. Marlijn, doe het normaal, Tim. Zie je maar, dat komt nog niet door. Een beetje dom, man. Mag je ook met z'n tweeën? Nee. Oh, dan moet je één doen. Zo, niet weg. Nee, je meent het. Hoi. Jeroen Oorbe knalde net tegen het hek. Hey Sam, goed hè meid? Leuk hè? Als ze Jos moeten bellen, ik heb als eerste de telefoonnummer. Oh. Jeroen heeft ook een papier. Ja, hij zat net op Orbi. Ja, ik zag het. Wat heeft hij allemaal... Wat doet hij niet? Oh ja.